met de opening van het nieuwe museum en van een nieuwe expositie die wij bedacht hebben in het museum om aan u te laten zien. Theo, ik laat jou niet langer zitten hier. Jij gaat aan de slag om aan ons duidelijk te maken wat die tram voor ons betekent. We gaan het hebben over de tram. De tram wordt er hier gezegd, omheen is de tram. En kijk de tram nog meegemaakt? Nee, we weten het. Helaas. Ik heb wij de mensen gekend dat wij meegemaakt hebben. En in die tijd ankeren nog geen erging en nog geen interesse. En dat is jammer. Want de mensen die het echt weten, die zijn er niet. Dus we moeten nu doen van de herhaal, van de verhaal en de herinnering. Ik ken ook expres het mooiste plaatje van voor gestoken. Dit is op één na, vind ik, het mooiste plaatje. En dit is op Draaibrug. En daarom vind ik dat natuurlijk het mooiste plaatje. Want die tram staat er goed op. En niet alleen die tram, er staat daar rechts ook nog een wagon met water. Water voor de tram. Water dat van hen moest komen. Maar hier hebben we geen zoet water. Dat zijn dan zo van die details, dan denk ik, we praten over rond 1900. He. Dat is 125 jaar en meer geleden. En de mensen die dan toen op Draaibrug woonden, die worden bang van die tram. En al die beesten in de weien, al die koeien en die paarden, en die waren er veel, vooral paarden, die sloegen op hol. En dat heeft de SBM heel goed bekeken, want die hebben de omgeving van Draaibrug omgekocht. Mild gestemd. Voordat ik mij helemaal verdiept met Draaibrug en omstreken, ik heb een mooie foto gevonden. Dat is die. Zijn meer verder niet zoveel, de locatie, die meul en de mensen die staan, binnen de Durkstraat erin. Daar reed hij. En wat ik als boerenzonen dan mooi vind, is die balstro dan erop liggen. En dat zijn geen kleintjes hoor. Het zijn niet die hele grote als ik tegenwoordig maak, maar deze komt met zo'n oude dosmachine. Die kent dat. En die kwam 's winters bij de boer, dan werd het graan aan het dossen en dan kwam achter die dosmachine strobal met ijzeren draad. Ja. En dat weet ik nog. Ja. De tram in Sint-Pier, die straten zijn meer verder niks, maar het was wel Sint-Pier. En voor de mensen die niet weten waar op Draaibrug ligt, even dat kaartje, daar in het midden ligt Draaibrug. Dit plaatje is op Draaibrug. De oude remise van Draaibrug. Er stonden 3. Ik zei een oude remise, maar dit was eigenlijk de jongste. Met dat soort machine erop. Dwars door het Schipsland. Door de dorpen. Op 3 meter van Dussen. Die zware apparaat. Reinjaard, of de Reinderweg. Dat mocht gedaverd zijn in de huizen. Onvoorstelbaar. Waarom is die tram aangelegd? Dat kwam eigenlijk door de Beerten. Moet ik even hier gaan staan. December 1886. 86, reken ik je terug. Dat is lang, hè? Is dat plan gemaakt. En waarom? Onder andere omdat er 13 miljoen en oneffen kilo bieten vervoerd werden. En dus een tram wel makkelijk worden. En dat is ook heel veel mee vervoerd. Hier staat er verder het verhaal dat ze mee bezig zijn. Het leukste vind ik dan van onder. De aanleg vordert men intussen goed. De woonhuizen aan de Draaibrug zijn reeds onder de kap gebracht. Terwijl de verbinding tussen Breskens en Draaibrug reeds tot stand gebracht is. De opening, Lange Ring, 1887. En dat is waar. Een groot feest van Malden tot Brest. Waarom was dat zo groot? Er waren een heleboel mensen ontzettend blij dat die tram er eindelijk was. En het was internationaal. Ja, internationaal. En niet alleen voor die beren, nee, ook voor de toeristen. 3 remises.
Weet nooit een spoorlijn is. Om dat kleine dorpje. En dat kleine dorpje, dat bestaat nog. Dat is dit. Nu, 2025 of 23. Plattegrond van Draaibroek. Met nog altijd zichtbaar 1, 2, 3 remises. En daar lagen dus 23 spoorlijnen. Min of meer naast elkaar. Toen, rond 1900 zeg maar, stond er op Draaibroek 20 en daar hebben ze die spoorlijn ingeplakt. Ingebouwd. En dat zag er dan zo uit. Dus hieronder zie je het Draaibroek van nu en daarover geplakt die spoorlijn. Op Draaibroek een had van niks. Door die tram zijn er ongeveer 50.000 meegekomen. Wat kon allemaal? Wat er allemaal? De remise nu. Nu is het een oud pand, een oud, ja, langzaam maar zeker aftakelend geheel. Helaas. En die waren die trams. En dat is zo mooi. En ik heb deze gevonden in het trammuseum in Hoorn. De trammuseum. En iedereen kent dat, hè? Bijna iedereen. Als je op de bus gezeten hebt, de bushalte was ervoor. En iedereen moest al even wachten op de volgende bus. Maar trouwens nog altijd een bushalte, ook al iets bijzonders tegenwoordig. En wordt nou Draaibroek opgeknapt of niet? De helft is al opgeknapt. De tweede helft is al die tramremise. Waarom heet het eigenlijk Draaibroek? Omdat er in het verleden ook een draaibrug was. Toen was Aardenburg nog verbonden met de Zeer. En die schepen naar Aardenburg die kwamen langs Draaibroek. En daar lag die brug. Dus wat hoopt u nou eigenlijk? Dat de tramremise, dat daar een nieuwe bestemming voor gevonden wordt. En dat kan, er zijn genoeg plannen voor geopperd. Maar net een uitvoerder nodig. En de gemeente, werkt die mee? Die werkt niet tegen. En omroep Zuid-Vlaanderen. Het museum is open en wij hopen dat het een mooi museumjaar mag worden met veel bezoek. Ja, zo bedankt voor de mooie reis. Ja, dankjewel. Voorzichtig dat u niet Het nu over en... Oké. Dankjewel. Oké. Mevrouw de conducteur. Je zit op de plas. Ik ben het vrijwilliger hier. We hebben erop gestegen. Ja. We worden zwakker, hè, hoor. Jongens, is dat ook nog zo? Jongens, nee, niet. Jullie komen ze trap. Ja, dat is Maar de tram, Rima bij de tram naar de remise van Draaibroek. Kijk, dus dat. Ja, je moet even kijken natuurlijk wat voor wissel je neemt. Maar je ziet dus dat de kinderen die aan hier komen, die kunnen dus daadwerkelijk gewoon lekker bezig zijn met dit, met dat trammetje erin, terwijl papa en mama daar zo de... nou, we gaan hier even stoppen. Dan doen we Draaibroek. Hoeveel jaar ben jij al? Mag je dat vragen? Ja, maar ze is 8 jaar. En dus hier heb je een briefje en een pen. En je bent nu in Draaibroek. Zie je het wagonnetje van Draaibroek wel? Ja. Ja, kijk. Dan ga ik, want die kinderen kunnen niet altijd zelf lezen. Draaibroek. De vragen tot 12 jaar. En wil je echt het ook zelf, ben je volwassen en denkt van ja, die informatie, dat weet u nu wel. Ik ga ook van die vragen doen, dat kan dan ook. De tram had een eigen garage. Dat noem je een remise. De remise stond in Draaibroek. Kijk. Er stonden wel 3 trams in. Zullen we mee, maar hier. Ja. De machinisten van de tram, de stokers van de tram, ze woonden vlak bij de remise. Dat is handig namelijk, zo vlak bij je werk wonen.
Speciaal voor hen was er een rij huisjes gebouwd. Hoeveel huisjes? Kijk maar in de vitrine. En dan kunnen die kinderen, worden ze dus gedwongen om ook de informatie in die vitrine. Dan lopen ze naar Draaibrug, want papa en mama helpen wel een beetje. En dan zie je in de vitrine huisjes. Je ziet ze staan, maar voor de kinderen die niet kunnen lezen, die kunnen dan toch gewoon... 7 deurtjes. Oh, en dan moet je 7 deurtjes tellen. Oh, hoeveel huisjes? 7, ik tel 7 oké, deurtjes. kom maar. Want er staat er op het briefje dat Jaap, die in Draaibrug woont, zie je hier Ja. Draaibrug? Jaap, die zegt 7 huisjes. Maar Hanna zegt 10 huisjes. En Jo die zegt 2 huisjes. Ja, wie nou de hoed? Jaap. Dan pakken die kinderen Jaap, want die woont daar, die had het goede antwoord en daaronder. Jaren werd die tram dan. Die werd uitgebreid en uitgebreid. Dus mogen de kinderen ook nog naar een nieuw dorp, naar Keuze, ook hier zo ook nog een stuk tram gaan aanbouwen. Er zitten wissels bij en er zitten huisjes bij. Dus hier ga ik biervliet zetten. En dan kunnen we er natuurlijk ook. Als beloning, Ja. als ze hun vragen hebben beantwoord. Oh ja. Oké. Is dit belangrijk voor de gemeente Sluis en voor Nieuwvliet in het bijzonder? Jazeker, het behoud van je musea, het behoud van je cultuur is heel belangrijk. En we hebben ook niet voor niets als gemeente Sluis extra financiële middelen gegeven aan de musea. Omdat we het juist belangrijk vinden dat we op deze manier zowel aan de eigen inwoners doorgeven van wat is onze historie, maar ook aan de toeristen. Dus op dat gebied is het heel belangrijk. En nu de aanvulling met Draaibrug. Hoe moet ik dat beschouwen? Nou ja, op zich is het heel mooi dat we nu ook de geschiedenis zien van de tramremise. Even wat meneer Buijs net even zei van ik heb al meerdere malen ook in de krant staan en hij heeft echt gestreden voor het behoud van de tramremise en dan zeker voor de tramhuisjes. Dus dan is het gewoon mooi dat het ook eens een tijdelijke tentoonstelling is met de historie ervan, maar ik denk niet dat heel veel mensen het weten. Ik heb zelf vanmiddag ook weer wat extra nieuwe dingen geleerd, dus mooi om dat te zien ook. En de gemeente gaat dat stimuleren. Als gemeente vinden we de musea belangrijk en die stimuleren we ook. En die krijgen sowieso subsidie ook vanuit de gemeente. En we zijn nu aan het kijken, we zijn een stichting aan het oprichten, zodat alle musea samen kunnen werken en ook elkaar kunnen ondersteunen. Voor het behoud van de collecties, maar ook de vrijwilligers, dat we ze extra kunnen ondersteunen. Dus zeker de gemeente ondersteunt de musea. Tot ziens. Salutjes. Tevreden? Ja, heel erg tevreden. Ik ben heel blij dat we het voor elkaar hebben gekregen en dat het aanslaat en dat mensen het ook leuk vinden. En ik hoop heel veel bezoekers te krijgen, ook bezoekers met jonge kinderen. We hebben nu ook 2 naaimachines die werken, mogen ze ook op naaien. Ja, ik hoop een heel leuk jaar te hebben. En dat heel veel mensen het herkennen. Ja. Dat hoop ik. Het was een leuke middag. Leuk verhaal van Theo. En ja, prima. Ik ben heel tevreden.